Nou, het is vandaag 25 maart. Ik sta op het dak van Huizen Windver. We zijn al heel eind. Alles is winterwaterdicht. Kijk, en dit is een beetje het uitzicht wat je hier vandaan hebt. Ik zal een heel rondje maken. Nou, daar ligt Hilgersberg. Dus zo. Nou, dit is dan de slaapkamer. Hier kijk je zeg maar de leefgedeelte in, beneden. En dit is zeg maar het hele dak waar je dan overheen kijkt. Ik zal even naar beneden lopen. Oh, hier heb je dan nog zo'n hele hoog raam. Dan kijk je aan de andere kant zo het huis in. Het glas zit er allemaal in. Het hout zit tegen de gevel, dat zal ik zo laten zien. Ik ga nu door de slaapkamer naar beneden. Hier is een heel klein slaapkamertje voor de boys. Of voor de logiers, weet ik niet. Ook een leuk uitzichtje. Dan ga je hier naar beneden. Dan heb je een berghok. Maar dit is dan echt een berghokje, want ja, je hebt natuurlijk altijd tekort aan berging. Dit soort huisjes. Dan ga je hier zeg maar de woonkamer in. Langs de voordeur, zo. Kun je helemaal naar de andere kant kijken. Dan heb je, dat is dan de berging, hè. Hier komt dan een keukenblok, half in de berging. Hier komt nog een soort keukenbarblok, los in de ruimte. Daar komt nog het toilet en een douche en zo. Dit is een soort ja, deel van de living, een soort uitbouwtje. Met overal mooie raampjes, mooie glaspartijen. Dus overal kijk je heel ruim het landje op. Is dat wat of niet? Ik vind het mooi. Domien is nog met het laatste zijkantje bezig, gaat er daar tegenaan. Ik zal even naar de achterkant lopen. Overal een dak. Hier is dan het raam. Ik weet niet of je het nog een beetje kan volgen hoor. Douglas. Hier kijk je dus naar binnen. Achter komt nog zinkwerk tegenaan. Heel mooi zinkwerk met een verzamelkast. Klein raampje van de slaapkamer boven. Kan je het zien? Ja, daar. Wc-raampje zit hier. Wc-raampje met een vluchtingsrooster. Nou, dan loop je dus helemaal zo rond het huis. Allemaal Douglas. Van de week allemaal gedaan. En dan ben je hier weer aan de voorkant. Ik ben er wel blij mee. Ik denk de jongens ook. Dit is het totale plaatje. Even al die trappen en zo wegdenken. Kijk eens. Oep. Moet niet in het water flikkeren. Mooie boom ervoor. Een soort gestapelde units is het. Ik ben er heel tevreden mee en ik denk de jongens ook. En ik hoop dat ze veel plezier aan hebben hier. Ik denk het wel. Wij hebben al een hoop plezier aan beleefd. Hè? Het was een leuke bouw.